tussenkomst van de president van de Republiek Suriname, Desiree Delano Boutersche, worden in verschillende resorten van het district Coroni percelen schoongemaakt en trenzen gegraven, zodat de bewoners aan landbouw kunnen doen. Het wederopstarten van landbouw in Coroni zal zeker helpen aan de bloei van dit district. We zijn hier met meneer Stefano de Coroni, die ook een van de trekkers is van het landbouwproject. Meneer Stefano, van waar het initiatief om jullie bezig te gaan houden met landbouw? Waarom die initiatief? Om eerlijk te zijn, ik heb 10 jaar gewerkt voor MNO. Dus ik weet wat ontwater is. En als je aan landbouw doet, sowieso moet je geen last hebben van wateroverlast. Okay. En het is alles alleen maar verlies. Daarom de initiatief ben ik hier gekomen om de partij te ondersteunen. En daardoor hebben ze me gezegd van, hey, ga je met een graafmachine ondersteunen, wat ga je doen? Dus dit wil ik gewoon bewijzen wat ik kan doen. Samen met mijn andere neef, dat is Ivan Kou, en de DC, hebben we samengewerkt om deze project sowieso af te maken. Okay. Hoe belangrijk is ontwatering bij het planten? Dus ontwatering, om eerlijk te zijn, grote regentijd, sowieso heb je te veel water. En als je kanalen begroeit met gras, dan heb je een probleem. Dus voordat je gaat planten, je kanalen moet echt geschoond worden. Je sluizen goed kijken, zodat je gaat planten, dat je geen problemen gaat hebben voor wateroverlast in de grote regentijd. En ook wij zelf moeten het water kunnen vasthouden, vooral als daar. We zetten gewoon duikers op bepaalde hoogte, waardoor het water niet te veel zakt. Okay. Dan heb je een besparing aan water, zodat het, als het droog blijft, kan je even met een pomp even nat maken gewoon. Okay. Nou, om welke vruchten gaat het die jullie voornamelijk planten? Dus eigenlijk, we gaan voor kokos. Maar de meeste percelen waren alle, laten we zeggen, kokosbomen. Je hebt fruit, je hebt andere soorten plantjes. Dus daardoor de initiatief om gewoon te ondersteunen voor ontwikkeling. Wat gaat er gebeuren met de oost wanneer het zover is van deze vruchten? Laten we zeggen, over het kokos. We hebben een kleine ondernemer. Die dat we zeggen kokosteel doet, dus heeft me afzet. Dat we zeggen vanuit Paramaribo, die zelf naar Coroni komt om die kokoswater te komen halen. Dus daarom de initiatief van we moeten samenwerken, samen ondersteunen, waardoor je ontwikkeling brengt voor het district. Ook de werkgelegenheid voor de jongeren, dat is belangrijk. Daarom is de eerste stap, dus daarom de initiatief dat. Voor het district, voor ontwikkeling. Okay. Behalve landbouw, zijn er ook nog andere projecten waar de jongeren mee bezig zijn? Dus, mijzelf, ik doe aan imkers. Met, laten we zeggen, 10 jongeren. Okay. Die me stimuleert. Dus tot nu toe gaat het goed. De productie gaat ook goed. Dus we doen ons best om verder op een bepaald hoger niveau te bereiken. Gewoon. Oké, okay. Nu hebben jullie dit stukje beplant. Om hoeveel hectare gaat het en willen jullie doorgaan hiermee? Dus precies weet ik niet hoeveel hectare, dus, maar het gaat gewoon om percelen. Dus we waren eerst begonnen daar, daar is de beginstreep en we werken gewoon naar de westkant. Richting het kanaal ja, dus? Richting het precies. Kanaal. Dus ieder laat ik zeggen, persoon krijgt een beurt om zijn perceel te schoon te maken gewoon. Zodat iedereen een beetje kan gaan planten? Precies, ja toch. Dus eigenlijk, wij als jongeren willen gewoon ontwikkeling zien. We hebben genoeg percelen. Dan moeten we iets zetten voordat je kunt oosten toch. Ook de districtscommissaris van Coroni, dat is de heer Remy Tarnadi, bemoeit zich persoonlijk met de ontwikkeling als het gaat om landbouw. DC, waarom het initiatief om de mensen van Coroni op te roepen om te gaan doen aan landbouw in het district? Zoals u weet is Coroni een agrarisch district bij uitstek. En ook om die een boost te geven, heeft de president het initiatief genomen om de kleine landbouwers en de tuinbouwers te stimuleren en te ondersteunen.
En zoals u weet zijn we al een geruime tijd bezig. We hebben intussen in het resort Welgelegen 66 percelen schoongemaakt en een plan klaargemaakt voor de landbouwers. In het resort Johanna Maria zijn het 39 en we zijn nu op locatie Sumberedjo in het resort Totnes waar de machine bezig is. Op dit moment al 30 percelen heeft ontsloten, bedden gemaakt voor de boeren. En u ziet het zelf, het resultaat. De mensen hunkeren om te planten. En die machine is ook nog niet uit het gebied. En u ziet zelf dat al heel wat planten op de percelen staan. En het loopt tot nu toe naar tevredenheid. We hebben intussen ook 30 hectare op Sumberedjo klaargemaakt ook voor de mensen om te planten. Het is slechts maar een deel. De bedoeling is dat de machine ook verder zal werken naar het andere deel van Sumberedjo. Oké. Waar komt de regering in hierin? De regering komt in met machines. De regering heeft op dit moment 2 machines ingezet. Ja, omdat die ene defect is van het resort Welgelegen, maar we kijken eruit dat wij dus tenminste nog 1 machine erbij kunnen krijgen. Want ook de mensen van het Kopenamegebied die hunkeren ook om te planten. Oké. Deze zijn de mensen enthousiast dat dit allemaal weer leven krijgt? Kijk, natuurlijk, omdat die mensen nu ervan bewust zijn dat die ontwikkeling van het district gezocht moet worden in de agrarische sector. Want we weten allemaal dat de overheid niet meer zoveel mensen in dienst kan nemen. En de bedoeling is dat ze allemaal de productie in moeten gaan. En in corona moeten we dat gaan zoeken natuurlijk in de agrarische sector. Okay. Om welke producten gaat het voornamelijk dat er geplant gaat worden? Ja, op dit moment doet men aan kokosteelt, fruitteelt en er zijn ook mensen die ook aan droge gewassen doen. Okay. Hoe zit het met de bodemgesteldheid hiervan? Kan iedereen alles planten wat u net heeft opgenoemd? De bodem is prima, corona is zeer vruchtbaar. Alleen zitten we nog met het tekort aan water het hele jaar door. Zoals u hier ook ziet, mag aanschouwen, zijn we bezig met het uitdiepen en opschonen van die trenzen. Waardoor wij ook straks water uit de swamp kunnen onttrekken. Want u weet dat het hele jaar door wij geen regen hebben hier in Koroni. Maar in de droge tijd zal de swamp ons moeten voorzien van zoet water. En dat is ook de bedoeling, vandaar dat u ziet dat er overal wordt gegraven. Waardoor we straks het water uit de swamp kunnen onttrekken. Waardoor ook de boeren in de droge tijd ook hun plantactiviteiten kunnen voortzetten. Okay. Wordt dit gedaan voor alle mensen van Koroni of moeten de mensen zich eerst ergens opgeven of registreren? Voor iedereen. Natuurlijk hebben we in alle resorten trackers, mensen die het geheel coördineren voor mij. En als DC ben ik als eindverantwoordelijke aangewezen. Iedereen kan in aanmerking komen voor tenminste 4 uur graafwerkzaamheden. En het geldt meer voor mensen die planten. Niet zozeer mensen die een perciele school willen maken, maar het gaat meer om mensen die bereid zijn of die willen planten. Okay. DC, welke oproep doet u aan de mensen van Koroni die dit nog moeten opstarten? Ja, dit zal zeker een stimulans zijn naar de rest van de Koronianen toe. En ik wil ze oproepen om niet bij de pakken neer te staan. En aanpakken, we hebben veel potenties, laten we dat benutten. Op het terrein bij meneer Ivan is de graafmachine op dit moment bezig om het terrein klaar te stomen, zodat ook hij kan beginnen met planten. Meneer Ivan, fayufin apistori disi tak a terrein voor uno, ik kring tak ook aan doen aan landbouw ja in Koroni? Ik vind het vaak mooi, een mooi project. Zang, mi bewan altijd voor Koroni, taki mi bewan een gemeenschap voor een plan PMD, taki u kan beprani, u kan produceren die a bevolking. En nu beloop van, mi kunang o initiatief, mi actie ala des, maar taki sa u bewan in een plan eigenlijk, if u wan prani. Mi si da u stappe gwa di si charen gwa regering, da president kon, president tak oké, a kan ondersteunen no, en mi bri di falik na nga a pistori dat if u president kunang o so an initiatief u kan kringines maar kan prani. En dan mi ben koluku van Ukan City, ni si mi tema dat ki Ukan pran ala sawani. Lik kukos plan is goed. Dus ala san dat ben boom. Dan be wane dat ki Ukan be pran so. En ni si amancara machine en u begin kring. En u doro 24
Grongwa en alle 23 Paranikwa. Dus nog een economie. Dus dan Ubuan Komoro in een Paran. Oké. Okay. Behalve kokos plantjes, soort terrasani ook een Paran ete, tapa grondisi? Marcusa, bana, cassave. Dus groente plant, alles. Voor alles kan je hier planten. Oké. Okay. De Uprani afzet de voor ook een sergi terrasma? Ja, like Marcusa en kokos afzet de, dat na altijd afzet de. Oké. Okay. Ja. Vind je initiatief DC dat corona kan komen in een landbouwproces bij alles wat kan doen in Egisani? Ja, we ondersteunen voor de regering, president. President kon altijd dat ook Ojuna hier ondersteunen voor kan praten. En misschien snap ik dat ik hier ook wil praten. Niet dat ik een initiatief dat ik ga in alle demen acties, maar als het goed is, als we een kraftmachine komen, dan kan ik praten. Dan dacht ik, oké, dat is een goed initiatief. Oké. Okay. Ef trasma fu koroni DET sano du asan disi sa iwan tegideng sort oprup iwan gideng? Dus mi wantak alas ma kamprani fu afset di ombati ino kamprani weinak fu go export en anomang en nisi alas ma tak woprani en omoro furu iprani omoro furu ikan go liver en misref de fu kam baiden fu chago liver gideng sma en mi aba afset fu a kukos na ngafaneng a Marcusa. En alle des maar no de wabi bijna 60 groep sa is het Marcusa plantjes ba. Oké. Okay. Ja, en dan mi wan go ondo sin de langa de wala ba palfu kan prane moro bigi. Oké. Okay. No onde bisa he prani te u oost u kan lever. Ma adesso taki a project di sikang godoro moro fara? Ja, omdat mi ap wan project nanga des ma sang otek de Marcusa. Mm-hmm. Dus wis omen mi abi mik dem kan go lever. Ja. Oké. Okay. Boy aprani gedeelte trasan de ook to sakancha moro ontwikkeling gi koronisa ukandu? Ja, tapa kwikerei, tapa beatil en dat ude ook to bezig na beatil. Ni si wa pon groep ja en ude bezig ba en ude net 4 maanden bezig na oni a honing en uben de bezig ba e oos. Ja. Dus chinso alasan fu koroni eka bluibaka. Eka bluibaka ya. En dat u dus ala desma fa gemeenschap breti tu taki a bluidis kan kombaka. En u etang horen tap wang maksud organisasi uang seti. Mm-hmm. Ya. Five na broko fu adisi tot nu tu tak ai set ala desan di sigi unu. Ya en darom unu strefi a gemeenschap strefi e komuniser nang adisi no taki fu ak mamangkayep unu nang a bepaalde sake. Sa ukan duji koroni and this is refi udenem baka dc da ubaka and amano kan den ubaka da uno den baka dos wabi ye pu serefi and that mi breti to taki dc ref ko na ile initiative dati